Kan je mij meenemen wat er hier vandaag is gebeurd? Ja, zeker. We zijn gealarmeerd voor een middelbrand in de manege. Al snel kwam bij de meldkamer binnen dat het volledig uitslaand was en dat er mogelijk nog paarden binnen waren. Dus ik heb zeer groot opgeschaald. Meerdere tankwagens ook uit België zijn deze kant op gekomen naar aanleiding van de meldingen daar. Ja, we zijn groot uitgerukt. Meerdere tankauto's spuiten, een stuk of 6. 3 tankwagens, een schuimblusvoertuig, hoogwerker en meerdere officieren uit heel Zeeuws-Vlaanderen en een adviseur gevaarlijke stoffen. Hoeveel dieren zijn er gered en hoeveel zijn er helaas komen te overlijden? Hoeveel er precies gered zijn, weet ik niet. Het grootste gedeelte. Ik denk dat er meer dan 10 gered zijn. En dat er, of tenminste, die waren al buiten. De 2 paarden zijn helaas overleden binnen. Ja. Hebben jullie nog een redpoging ondernomen? We hebben gekeken wat we konden doen, maar toen bleek eigenlijk al dat de paarden overleden waren. En toen was voor ons de situatie binnen al niet meer veilig om verder naar binnen te gaan. Stonden er alleen paarden in de loods? Nou, in principe, dit was een manege. Dus meerdere van die paardenstallen. En een bak waarin de paarden kunnen oefenen. En er stonden meerdere voertuigen binnen. Dus de hitte die was enorm. De eerste tankuitspuit heeft eigenlijk ook niet meer naar binnen gekund. De tweede is via achter naar binnen geprobeerd om die paarden dan nog te redden. Maar die waren helaas al overleden. En is de situatie nu onder controle? Wat gaat er verder nog gebeuren? Ja, de situatie is zeker onder controle. We zijn al afgeschaald. We blijven met 3 tankauto's blijven wij te plaatsen. En een hoogwerker. En er is nu een kraan te plaatsen. Dus we zijn eigenlijk de restant van de manege zijn we uit elkaar aan het halen, zodat we bij die brandende resten kunnen komen. We hebben ook continu 1 tankautspuit ingezet gehad op vliegvuur. We hebben een hoog natuurbrandrisico op dit moment. En ook dus tijdens het slopen blijft dat een risico. En daar blijven we dus ook op inzetten. Dat er dus in de omgeving verder geen branden ontstaan ten gevolge van. Er was best wel wat rookontwikkeling in het begin. In België werd er een BE-alert uitgestuurd. Waarom is er hier geen NL-alert uitgestuurd? We zijn er iets voorzichtig mee. De rook die trok richting België. De grens is hier vlakbij, dus het is ook logisch dat hij dan in België wel uitgestuurd is. Hij trok mooi recht omhoog. Dus in die hoedanigheid had hier in Klingen in eerste instantie geen overlast. Of minder. Dat werd later meer. Op een gegeven moment trok hij laag weg. We hebben dus wel actief gecommuniceerd via Zeeland Veilig. En ook hier in de buurt. En ook dus gecommuniceerd, ramen, deuren sluiten, ventilatie afschakelen zodra u er last van heeft. En vooral uit de rook blijven. En met dit warme weer is het natuurlijk ook een lastig dat als je geen last hebt van de rook en je doet alles dicht, kan het ook tot problemen leiden. Dus het is vooral dat communicatiebericht ook geweest. Daarnaast hebben we hier traaghol in de omgeving. We willen daar niet paniek laten ontstaan wat niet nodig is. En dat was wat ons betreft op dat moment niet nodig.